Als je in Nederland terug wil in de tijd, dan doe je dat met... De nostalgia's natuurlijk. Ja, de nostalgie is gezellig, hè? Ja. Dat zijn wij, hè? Dakkie en Diederik. Ja. En hoe komt dat dan? Hoe komen die nostalgia's bij elkaar? Nou, dat is een heel lang verhaal. Dat gaat al nog 30 jaar terug, zeg maar. Toen Dakkie en ik hebben elkaar leren kennen. En dan hadden we een grote carrière. Een grote hit gehad ook, hè, nummer 4. Met Anjas uit Enkhuizen. En toen hebben we ruzie gekregen. En dan dacht je van, nou, misschien moet ik mijn oude vriend Dakkie weer eens opzoeken. Dus dat heb ik gedaan. Nou, het klikte meteen weer. En knal van de net met Rio de Janeiro. Je kent hem? Ja, ook. Geleend van Maywood, hè? Ja, leuk hè? Ja, het is een leuke cover geworden, al zeg ik het zelf. Leuk in het Nederlands en dat heeft lekker gelopen, hè? Ja, dat heb je goed gedaan, ja. Iets hoe we 2010 ingaan. 2010. 2010, dat wordt heel gezellig. We hebben een bühneact, hè. Daar zijn we nu mee bezig. En dat gaat heel goed. Worden allemaal oud-Hollandse liedjes, hè. Van Nico Haak en een cocktail trio en het Poot met de 5 schapen. Schapen de 5 poten, sorry. Oh, ja, sorry. Schapen de 5 poten, ja, sorry. Ja. Verkeerd poten met de schaap. Nou ja, en die gaan we dus optreden. En we zijn druk aan het nadenken over de nieuwe single. Maar we hebben daar een klein beetje ruzie over gehad, over de nieuwe single, ja. De derde. We zijn er wel al uit met danspasje, hè? En danspasjes wel. Doe maar zo. Doe maar zo met die hand. Dat is normaal. Zet in een interview. Ja, als mensen de nostalgia's nou willen boeken, waar kunnen ze dan terecht? Via de website, hè? Ja, website gewoon. Via de nostalgia's.nl. En dat is dan met nostalgia's, nostalgie. En dan J-A-A-S. Dus ja's erachter, hè? Dus Ja's. nog Ja's. ja's. Ja. Nostalgie. Nostalgie. Ja's.nl. Ja. Oké.